Hallo Bob. Wat leuk, dat is van mijn goed dat ik zit meteen. Hallo. Goed. Zwaai is dat Bufke? Hallo. Het is een tientje. Bob. Kanaal. Echt waar. Sinterklaas, dan stuur ik hem een kaart. Schrijf hem nu op, maar gaat er goed gelijk zijn paard. Maak een soort van grap over de zak van Zwarte Piet. Maar Sint heeft er van blijkbaar druk, want antwoord krijg ik niet.